De achterstand van Cambuur op Eindhoven is voor de wedstrijd 7 punten. Het doel van de Ljouters is dan ook om dat God Lietser te matchen. Maar de beziekers komen beter uit de startblokken. Gevaarlijkste man aan haar kant is Serhat Koch, die het voor de winterstop nog bij Cambuur spelen. Hij koerlijk was net uit Sjulgje en verhuizen naar Eindhoven, maar wil nu graag zien laten wat er kan. De grootste kans aan het begin is dan ook voor hem. Eindhoven combineert goed, Van Bellen maar vast en dan doekt Koch niet een op voor David Meul. En Cambuur had geluk dat de Lietse onvaller de bal net goed rekt. Ja, en dat is wel een beetje het raar, omdat we in principe in het begin aangaven van... ja, we gaan de eerste 10, 20 minuten gaan we gewoon volle bak spelen. Want ja, we spelen thuis en we willen het publiek erachter krijgen. Ja, en dan valt het eigenlijk de andere kant op. Dus dat was wel een beetje vervelend. Maar gaandeweg komt Cambuur beter in de wedstrijd. En dat resulteert na 20 minuten in de eerste goede aanval. Via Beekmans naar Van der Heijden. Die zocht de romte aan de linkerkant bij Bob Schepers. Die had een strakke vastzet in hoes op de Vries of Van der Heijden. Maar beide kennen ze de krek net bij. Maar wel een corner. En die werd naam terug Ozan Turk. Eindhoven werkt de bal dan wat heel fort en die komt bij Bob Schepers. Die tinkt net naar, maar hij het gewoon uit en dan is het 1-0. Het tweede doelpunt van Bob Schepers die het Hielendal opleven is na de winterstop. Hij krijgt het vertrouwen en betelt het dek uit. En het helpt de thuisploeg over het derde punt heen. Ik denk wat die goal ermee te maken heeft, dat er een soort van beveiliging leek het wel. Ik moet eerlijk zeggen dat ik het niet zo ervaar zelf in de wedstrijd, maar ik kan me voorstellen dat het wel zo zichtbaar is vanaf de tribune. Ja, want daarna begint het ook voetballend beter te lopen. Ja, je merkt wel in het voetbal zelf dat je lekker aan het voetballen komt, maar ik had niet het idee dat we niet gretig waren of iedereen wilde juist graag. En alleen... Zo'n goal geeft vertrouwen. Ja, precies, dat zal het dan wel zijn denk ik, want daarna ging het ook beter. Want van dat moment al had Cambuur de controle en komen er meer kansen. Licagier voor Mark de Vries. Hij gaat om de keeper heen, maar wordt te fier naar de boetekant dreun. En dan gaat het schot uiteindelijk achter de gooldel. Zo blijft het 1-0 aan het skoft. En in de tweede helft gaat Cambuur verder op jacht naar de 2-0. Bij Vlagen wordt er goed voetballen. Paul Beekmans vindt Bob Schepers. Die is iemand kwijt, zie ik het dan de tweede man op en die helpt hem eruit. Dat betekent een vrije trap voor Cambuur en een gele kaart voor Tahapari. Ozan Turk, hij neemt werkplak achter de bal. Strakke vastzet van Boksel kopt, maar wat een redding van Swinkels. Via de lat eigenlijk nog. En pech voor de verdediger van Cambuur. Maar het doelpunt dat kind net uitbluwen en na een uren spelen valt er dan ek. De aanval weer met Bob Schepers. In het strafschopgebied zit Mark de Vries. Die wordt net bereikt, maar Eindhoven werkt het weer wat heel voort. En dan is Ozan Turk attent en hij scoot de bal achter Swinkels. En dan is het 2-0. En dat is ter jochte. Verleden week scoorde Turk ook al en nou dus weer. En dat is een mooie opstekker. Dit soort dingen zijn lekker en je merkt ook dat we nu met 2 wedstrijden achter elkaar in een vaste organisatie speelt. En niks ten nadele van de jongens die niet spelen, maar ja, er slijpen er toch vastigheden in. En dat is toch belangrijk voor een ploeg. Cambuur bloed onvallen en kansen creëren. Van der Heijden maar de perfecte vastzet op de Vries. Maar weer de Lotte die een treffer in het paard zit. Zo zit het de spits van Cambuur net mooi, maar bij die 2-0 staan kan het wat leien. Maar dan toch een moment van slordigheid. Schepers verspielt de bal, Eindhoven skekelt rap om en dan wordt Van Simpson onderuit helpt terug Van der Laan. En dat betekent een penalty voor Eindhoven. Samen uit een kwartier. Rob van Boekel achter de bal en hij scoort 2-1. Maar daarna komt Cambuur net meer in de problemen en speelt het de wedstrijd professioneel uit. En zo worden de 3 mooie en wichtige punten pakt. Wij moeten zorgen dat we zo snel mogelijk van plaats 8-9 weg zijn. En dat je met zekerheid dadelijk over een aantal weken kunt zeggen van we kunnen rustig naar die play-offs toe werken. Dat is een goede zaak. Er komen belangrijke maanden aan voor iedereen. En we willen allemaal goed op en we willen de play-offs gaan halen. En dan moet de eerste doelstelling van de eerste 5 was ons doelstelling begin van het seizoen. Kan nog steeds. En beginnen we maandag met vervolg.